De situatie in de vluchtgarage die we gezien hebben is explosief door de extreem slechte leefomstandigheden. They call vluchtgarage. It is garage for the local government, and it is parking for auto here. And the other side is it was offices for the city, and we are leaving now this place. Okay, we have a look inside. De uitgeprocedeerde Fouad uit Somalië geeft ons een rondleiding door het pand en dat stemt somber. 120 mannen die zonder privacy wonen en slapen in de overvolle kantoren. This is the largest room that people live. That they are living 12 persons in this room. This room, 4 people living here, and also it's like a winter time. There is no heater here. Less for cooking. 2 maal per week brengen vrijwilligers eten naar de vluchtgarage. We don't have enough food. It's not the way we have to live as human being. De provisorisch aangelegde gasvoorziening is levensgevaarlijk. De stroomvoorziening werkt niet goed. Overal hangen losse draden. Er zijn een paar toiletten, maar er is geen douche en er is geen warm water. We use this place to clean our food, and we can wash our face and our hand in this place. We use it for all. Intussen lopen ook de spanningen en frustraties op. Afgelopen weekend overleed een van de bewoners na een vechtpartij. Voor velen, zoals Moussa uit Soedan, is de situatie uitzichtloos. How I can go back in my country if I have war in my country? That is so difficult. If I have peace in my country, I never stay here. This is my future. Do you think I have another future? This is that future. We have stress, especially we don't sleep at night at all, first of all here, because we are thinking the day after the day. We are thinking tomorrow how it will be. Yeah, this is the life we are living, and it's not our life also. It's more than that. We are near to destroy ourselves. That is what it can be. Wat wij daar constateren is dat er sprake is van een schending van mensenrechten. Daar is de overheid verantwoordelijk voor en die zal daar een einde aan moeten maken door het bieden van goede opvang.